Laat alles in dit huis zijn tot uw Alles wat adem heeft, juichen voor de Heere. Wat een geweldig lied is dat. Bedankt en welkom dat jullie hier kijken. Mooi, op deze speciale dag. Het is Eerste Paasdag. Het mooiste feest van het jaar, wat mij betreft. Een feest van overwinning. Een feest van opstaan uit de dood. En vandaag is het nog iets bijzonders, want het is 75 jaar geleden dat de Duitsers nog in Dalfsen waren. En de Canadezen waren al in Honorst. En de vecht zat ertussen. En vandaag, op 12 april, is de brug opgeblazen. Dat was de laatste daad van de Duitsers hier in Dalfsen. Ze trokken door naar Broekhuizen. En de Canadezen stonden aan de andere kant. 13 april 1945 kwamen de Canadezen de vecht over. Geholpen door de Dalfsenaren. Wat mooi. We gaan het vandaag over hebben. We gaan het vandaag ook vieren. We mogen daarbij stilstaan in deze bijzondere tijden. Want bijzonder is het. Pasen, bevrijding en we zijn beperkt. We zitten in een lockdown, nog steeds. Het is ook een bijzondere dienst, daar gaan we niet aan voorbij. We hebben ook vandaag, van de week, ter voorbereiding, hebben wij de Mentimeter uitgezocht. Hebben we een vraag in de gemeente gestuurd en daar hebben we heel veel reacties op gekregen. Een aantal van deze reacties zullen we meenemen. Er zijn al een aantal reacties en die zijn helemaal heel dubbel. Best raar eigenlijk. Gelukkig nog gezond. Nooit de oorlog meegemaakt. Een bedoeling met wat we nu doen. Jezus offerde zichzelf op. Hier iemand die eigenlijk niet zoveel merkt. Bijzonder, het woord. Bevrijding. En Jezus. Jezus heeft de hele weg gelopen. Jong en oud hebben gereageerd op deze Mentimeter.
Met heel veel woorden. En we hebben aan het eind hebben we dit samengevat in een soort van wordcloud. Dat kunnen we straks ook even zien. Toch hoop ik dat een beetje feest kan vieren. Het feest van Pasen is een feest van hoop. En de woorden die nu naar voren komen zijn vrijheid, bevrijding, Jezus, feest, vieren. Mooie woorden die vandaag centraal staan. We gaan ook openbaringen meenemen. Dat lijkt ons heel mooi om dat te doen. Waarom? Omdat openbaringen heel mooi de geschiedenis meeneemt. En daar gaat Gerard ons alles vandaan vertellen. Het lijkt me ook heel goed om mee te gaan zingen over Pasen. En daar komt een volgende lied naar voren. Op het graf, die kalf en die tap. Iedereen treurt. Iedereen treurt. Kijk eens wat er is gebeurd. Kijk eens wat er is gebeurd. De steen is weg. De steen is weg. De weg is vrij. De weg is vrij. Het graf is leeg. Het graf is leeg. De pijn voorbij. De pijn voorbij. Want Jezus leeft. En de steen is weg. Weg. Helemaal weg. Een steen op mijn hart. Zo zwaar en zo zwart. Het komt nooit meer goed. Maar kijk eens hier wat Jezus doet. Kijk eens hier wat Jezus doet. De steen is weg, de steen is weg. Mijn hart is vrij, mijn hart is vrij. Ik voel me nieuw, ik voel me nieuw. God is bij mij, God is bij mij. Want Jezus leeft. En de steen is weg, weg, helemaal weg. Footsie. Zij de
U zij de glorie, nu en nimmer meer. Ik wil, na dit mooie lied, wil ik graag met jullie in gebed. Laten we stil zijn voor God. Heere God, uw almachtige Vader, u ziet ons hier staan. Bijzonder, heren, het wordt vandaag opgenomen. We mogen vandaag stilstaan dat u bent opgestaan voor ons. Wat een groot wonder, het grootste wonder in onze mensheid. En wij mogen dat vieren. Heren, daarnaast mogen we ook vieren dat het 75 jaar geleden is dat Dalfsen is bevrijd. Ook zo'n groot wonder, heren. En we mogen vandaag stilstaan dat u altijd bij ons bent. Als het goed gaat, als het vrede is, als we veilig zijn. Maar heren, u bent ook bij ons als het onzeker is. En zeker in deze bijzondere tijden, heren, mogen wij stilstaan dat u voor ons zorgt. We danken u ervoor dat u die boodschap aan ons wil vertellen. Amen. Vechten voor vrede en veiligheid. Ook in onze gemeente zijn er mensen die dat dagelijks doen. En we hebben een interview gehouden vandaag op een goede manier, een veilige manier, met een broeder vanuit onze gemeente, Jan van der Vecht. Dat filmpje willen we graag laten zien. Ik ben Jan, 37 jaar. Ik ben geboren en getogen in Dalfsen. Ik ben getrouwd met Hetty. Ik heb 3 kinderen, Lieke, Kian en Amy. Zitten allemaal nog op de basisschool. Ik ben nu 13 jaar militair, waarvan de eerste 10 jaar had ik een gevechtsfunctie bij de Luchtmobiele Brigade in Assen. En de laatste 3 jaar werk ik als fysio op het gezondheidscentrum in Haventen. Nou, achteraf, ja, je bent natuurlijk 13 jaar verder nu, een aantal uitzendingen gedraaid en daar ook daar naartoe gewerkt, ook naar die uitzending toe. Dan leer je toch heel wat over die landen en over je bent daar geweest. Dan kijk ik daar nu toch echt wel met heel veel trots op terug, zeg, dat ik die uitzending heb gedraaid. En ook dat ik toch heb kunnen bijdragen aan een stukje vrede en veiligheid in dat gebied. Zeg maar. Ja. En indirect dan ook voor ons hier. Zeg maar. Ja, want hoe is dat dan, een oorlogsgebied? Ja, dat is per missie verschil dat bij mij ook wel een beetje of het echt oorlogsgebied was. Maar dat is toch wel een heel ander leven daar in zo'n land. Die mensen die vooral als je over Afghanistan praten, ik denk dat ze daar al, sinds die mensen leven, dat ze daar al in oorlogsgebied leven, zeg maar. Dat kun je hier eigenlijk niet voorstellen, dat je hier in Nederland, de meeste mensen leven hier altijd in vrijheid. Dus dat is wel bijzonder om mee te maken. Het is wel bijzonder om te zien hoe de bevolking daar eigenlijk altijd in oorlog heeft geleefd. Die mensen weten eigenlijk niet beter dan dat het wel een oorlog of een conflict is. En hoe bijzonder dat het is dat hier in Nederland eigenlijk in die tijd eigenlijk altijd vrede is geweest. Afgelopen nou, 75 jaar geen oorlog is geweest. Oké, dus dan ben je 5 maanden op uitzending geweest naar een oorlogsgebied. En dan kom je terug in Nederland. Wat gebeurt er dan? Het is best wel bijzonder om eigenlijk dan weer terug te komen. Je hebt eigenlijk 5 maanden heb je daar eigenlijk in oorlogsgebied, of je hebt in ieder geval 5 maanden ben je behoorlijk op je hoede geweest, en alert geweest. En heb je ook met verschillende dreigingen moeten omgaan. En het is ook wel om dan hier weer in Nederland uit niks weer in de winkelstraten rond te lopen en weer druk te maken om andere dingen, is dat eigenlijk best wel, dat is wel bijzonder. Wat bijzonder is dat? Een broeder uit onze gemeente die zijn leven riskeert voor de vrede en veiligheid van anderen. En als we dan terugdenken aan 75 jaar geleden, dan denken we ook aan die mooie foto die we nog zien. We zien hem ook in het dorp, bij de Prinsenstraat. 75 jaar geleden stonden de Canadezen aan de voet van de Vecht. De brug was ontploft. We zien hem hier. De huizen zijn beschadigd, omdat de Duitsers die brug hebben opgeblazen. En de Canadezen worden met een turfboot overgehaald. Dat was toen. Zij hebben gevochten voor onze vrede en veiligheid. En wat een geweldig feest mogen we daarvan maken. En als we dat terugbrengen naar nu, dan hebben we ook andere helden. Je hoeft niet ver weg te zijn. Je hoeft niet terug te gaan naar het verleden. Helden uit onze gemeente, uit ons dorp, die stilstaan, andere mensen helpen. En de zorg werken, in het onderwijs werken, in de ouderenzorg. Wat mooi is dat. Helden.
Laten we daar ook over zingen. Het volgende lied, Thijs, gaat volgens mij heel mooi over helden. De voorbereidingen voor deze dienst zijn al maanden geleden begonnen. In het tijdperk voor de anderhalve meter. En toen hadden we als gedachte dat het zal gaan over leef. Leef, want aan de ene kant Pasen, het nieuwe leven. Maar ook het feit dat we in een vrij land leven. Vrij leef, vrij. Ondertussen hebben we misschien het gevoel dat we een beetje gevangen zijn. Dat we niet vrij zijn, dat we niet alles kunnen doen wat we zouden willen met deze dagen. Sommige mensen voelen zich ook echt klem,
Afgelopen week zag ik ook een stukje op televisie. Dat ging ook over de oorlog, over de veteranen die dus in Europa hebben gevochten als Amerikaan, als Canadees, als Engelsman. Om Europa te bevrijden van het nazi-regime. En toen werd er ook tegen die man gezegd, je bent een held. Maar die veteraan zei van, nee, ik ben geen held. De helden die liggen op de begraafplaats, die hebben hun leven gegeven. Dat zijn de helden. Wij zijn de lucky ones. Wij zijn degene die het overleefd hebben. God zij dank. Ik wil graag een gedeelte uit de Bijbel lezen, uit het laatste Bijbelboek Openbaring. En daar lezen we over hoe Jezus zich heeft laten zien, heeft laten horen aan zijn discipel, zijn apostel Johannes. En Johannes zat als het ware ook in een lockdown. Hij zat op het eiland Patmos, verbannen. Hij mocht niet meer vertellen over Jezus, hij mocht niet meer evangeliseren. Maar toch daar op dat eiland kwam Jezus naar hem toe, kwam Jezus bij hem en maakte zich aan hem bekend. En dat lezen we dus aan het begin. We lezen Openbaring 1 vanaf vers 17. Toen ik, dat is dus Johannes, hem, Jezus, zag, viel ik als dood voor zijn voeten neer. Maar hij legde zijn rechterhand op me en zei, wees niet bang, ik ben de eerste en de laatste. Ik ben degene die leeft. Ik was dood, maar ik leef, nu en tot in eeuwigheid. Ik heb de sleutels van de dood en van het dodenrijk. Dat zijn machtige woorden. De apostel Johannes wordt bemoedigd. En in eerste instantie, als hij die stem hoort en die verschijning ziet, dan valt hij als dood neer. Zo indrukwekkend is de verschijning van Jezus. Maar Jezus zegt, wees niet bang. Je hoeft niet bang te zijn. Ik ben niet gekomen om te oordelen. Ik ben niet gekomen met dood en verderf. Maar ik ben juist gekomen met leven. Met nieuw leven. We mogen in deze tijd terugzien op wat die 75 jaar vrijheid ons ook heeft gebracht. De offers die gebracht zijn door die mensen die van buiten Europa naar ons zijn toegekomen. Maar ook vanuit Polen. Heel veel Polen hebben ook gevochten om Nederland te bevrijden. We zijn vrij. Ook al zijn we op dit moment ingeperkt. Er is een lied wat op dit moment ook best populair is. Dat is Leef alsof het je laatste dag is. En aan de ene kant is het een heel optimistisch lied. Van laten we uit het leven halen wat erin zit. Maar aan de andere kant is het ook heel fatalistisch. Alsof we naar een eindpunt gaan. Dat het dan voorbij is. Dat het afgelopen is. Nog even vlammen. Nog even genieten. En dan is het klaar. Is het op. Maar ik zou u vandaag willen zeggen, Pasen, dat is niet leef alsof het je laatste dag is, maar leef alsof het je eerste dag is. Pasen is het bewijs van nieuw leven. En een christen kijkt dan ook naar de toekomst. Nu zijn we nog enigszins beperkt in die vrijheid. Maar straks, als dit achter de rug is, dan breekt er een nieuwe tijd aan. En we kunnen daar al van dromen, hoe dat zal zijn. Ik hoop en ik bid dat Jezus in uw toekomst, in jouw toekomst ook een belangrijke plaats heeft. Dat je inderdaad ook vanuit die openbaring aan Johannes moed put. Jezus die gezegd heeft, ik was dood, maar ik leef. En dat geldt vandaag nog steeds. En hij heeft de sleutels van het dood en het dodenrijk. Geen ziekte, geen dood, geen oorlog, geen pandemieën kunnen die macht van Jezus beperken. Want ik geloof dat er een nieuwe tijd aanbreekt. Ik geloof dat Jezus ook weer terugkomt. Daar lezen we ook over in het boek Openbaring. En daarom leef alsof het je eerste dag is. Leef met je gezicht naar de toekomst. Want één ding is zeker, Jezus komt. Want hij leeft en hij regeert nu al
en tot een eeuwigheid. Ik wens u alle gezegende paasdagen en nog een veel betere toekomst. Amen. Laten we nu ook samen bidden en danken. Heer onze God, Vader in de hemel, we willen u allereerst danken dat we vanuit uw woord, vanuit het evangelie, vanuit de Bijbel elke keer opnieuw bemoedigd worden. Dat Jezus zelf tegen ons zegt, wees niet bang. Heb vertrouwen, want ik ben de overwinnaar. Ik heb de sleutels van het dood en het dodenrijk. Heren, wat maakt dat een verschil? En het lied wat we zojuist zongen daar, er is ook die zin, nu jaagt de dood geen angst meer aan. En dat zijn hele grote woorden en die staan misschien wel heel ver van ons af. Omdat de dood juist zo ongrijpbaar is. En ook heel beangstigend kan zijn. Heer, geef ons in dat alles uw vrede, uw rust die alle verstand te boven gaat. Want niet voor niets staat er ook in de Bijbel dat de dood de laatste vijand is. En dat aan het eind van de tijd ook de dood zal worden verslagen, dat die zal worden gedood. Dat er in uw koninkrijk geen plaats is voor alles wat met dood te maken heeft. Heer, en daarom bidden we ook om de komst van uw koninkrijk. En wilt u geven dat de vrijheid die we hier in Nederland hebben, ondanks de beperkende maatregelen op dit moment, leven we toch in een vrij land. Dat we die vrijheid ook goed mogen gebruiken. De tijd die we nu ook hebben in de gezinnen, in de families,
Misschien dat we nu contact hebben met mensen die we voor die tijd geen eens spraken of misschien geen eens wisten wie onze buren waren. Heer, wilt u deze tijd zo ook een gezegende tijd laten zijn? We willen u bidden voor de overheid. We willen u bidden voor de mensen die grote verantwoordelijkheid ook dragen voor het welzijn van ons allemaal. We willen u bidden voor de jongeren, voor de kinderen, voor de mensen die zo heel graag ook erop uit zouden willen gaan nu, maar nu aan huis gebonden zijn. Heer, leer ons verlangen naar uw vrijheid. Leer ons snakken naar het leven met u. Dat we inderdaad ook deze dag mogen leven alsof het onze eerste dag is. De eerste dag van de eeuwigheid met u. Heer, wees u zo bij ons. Zegen u ons. In Jezus' naam. Amen. Ook nu is er gelegenheid om uw gaven te geven in de collecte. Dat kan via de app van Gift of via de bank of via de Giro-rekening. En we prijzen deze collecte uiteraard van harte bij u aan, omdat juist in deze tijd er veel mensen zijn die de hulp zo hard nodig hebben. Van harte bij u aanbevolen. Tijdens de collecte zullen we luisteren naar het lied You Raise Me Up. Strong when I am on your shoulders.
Zo zijn we al bijna aan het einde gekomen van deze bijzondere vieredienst. We willen u hartelijk danken dat u bij ons was. En we hopen dat u, dat jij ook door deze dienst bemoedigd bent. En ook nu aan het eind mogen we de zegen van God opleggen, meegeven. En de zegen van God, het is geen toverformule, dat is geen abracadabra. Maar het is een belofte van God dat hij zegt, als je in mij gelooft, als je mij vertrouwt, dan zal ik bij je zijn. Dan ga ik met je mee, waar je ook naartoe gaat. Ontvang zo de zegen van God met een gelovig hart. Draag die met u mee. En u zult kracht ontvangen om zelf ook tot een zegen te zijn. De genade van onze Heer Jezus Christus. En de liefde van God. En de gemeenschap, de verbondenheid, de vervulling met zijn Heilige Geest. Zij met u, zij met jou, zij met ons allemaal. Amen. Als slot willen we nu met elkaar zingen de twee bekende coupletten van het Wilhelmus, vers 1 en vers 6. En wanneer u kunt en wilt, zingt u thuis ook van harte mee. Wilhelmus van Nassau, ben ik van Duitse bloed. En het zesde vers, mijn schild en mijn betrouwen, zijt gij, o God, mijn Heer.